AOV'ers krijgen de verhoging van hun uitkering eind juli, verzekert minister Uraikit Ramsaran van Sociale Zaken en Volkshuisvesting. De bewindsman geeft aan dat er wel een mededeling is geweest vanuit de stichting AOV-fonds en dat hij het persoonlijk kenbaar heeft gemaakt in de Nationale Assemblee. De AOV'ers mogen dus gerust zijn dat zij het restant deel wel ontvangen. We hebben wel ervoor gezorgd dat alvast het oudbedrag van 1250 die al werd uitbetaald, dat we daarvoor dan alvast een aanvraag doen, zodat de mensen dan tijdig hun reguliere uitkering dan kunnen ontvangen. Dat was die 1250. En apart daarvan, nadat wij de missief hebben ontvangen en de aanvraag hebben gedaan voor het verhoogd bedrag, dat het verschil alsnog overgemaakt kan worden. Dus voor de vraag van wanneer men hun verschil dan zou kunnen verwachten, dat is sowieso voor een van de maand dat wij vanuit het ministerie alles op alles zetten richting Stichting AOV Fonds, om ervoor te zorgen dat de middelen ten aanzien van het verschil, dat de mensen dat ontvangen alsnog voor een van de maand. Let wel. 12 juli, regeringsvergadering goedgekeurd. Dat voorstel gaat in vanaf 1 juli. De verhoging van verschillende uitkeringen. Ik heb de 4 uitkeringen dan eerder in DNA genoemd. Ramsaran begrijpt dat de AOV'ers op het geld rekenden, maar de missieve is niet gelijk goedgekeurd. Vandaar het restant niet gelijk is gestort. We hebben wel ervoor gezorgd dat we alle voorbereidingen dan hadden gemaakt. Maar natuurlijk, als we kijken naar de tijdlijn, 12 juli, de laatste keer waarbij het is goedgekeurd. En dat we onze administratie al moeten afsluiten richting 15. 15 is niet de dag van storting hoor. 15 is de dag van afsluiting, dat we ervoor zorgen dat alle aanvragen dan worden gestuurd. Ons doel altijd is dat voor de 25e, dat de mensen wel alle reguliere uitkeringen moeten ontvangen. Dus als we kijken naar een deadline, probeert het ministerie zo snel als mogelijk, vanaf 15 richting 25, een tijdspan van 10 dagen, ervoor te zorgen dat de mensen hun reguliere uitkeringen dan al ontvangen. Het kan door een of andere reden misschien wat stagnatie hebben daartussen, maar we hebben dat altijd zo gehouden dat we tussen de 15 en 25 dan dat proberen af te handelen. Dus aan de senioren burgers wil ik dan vragen. Eén, dank u voor voor uw geduld. Twee, dank u voor de verschillende vragen en zorgpunten die zijn gedeeld naar het ministerie toe ten aanzien van uw AOV. En drie, ik vraag u dan even om nog wat geduld, zodat mijn team vanuit AOV het werk kan verzetten, zodat u voor een van de maand dan uw verschil dan alsnog zou kunnen ontvangen. Minister Ramsaran rekent erop dat de samenleving met geduld opbrengt voor het ongerief.